even het visje het voorgeven. Anders verzuipt er mij. Een flinke joekel, hè? Ja. Zo. Dan kan hij er weer tegen. En de vesten, die groeit naar mijn hand wie de kombes. Kijk, dat was vroeger, wie ik tegenwoordig was, met zo'n vestje. Maar nu beginnen de uitjes het dikker te worden. De volgende week mocht je dan met een opticien eens kijken wat hij ervan zegt. Of er een bril moet hebben. En tegen de middag, na de middag, kon ik altijd met hem even wandelen. En dat weet je, jong, hij is braaf, rustig braaf. En op de eerste plaats is geëindigd met 91 punten de shutterskoningin Ger Frenke. 6 keer Limburgs buutkampioen. Geen enkele andere butenredner in Limburg evenaart het record van Ger Frenke. Na zijn 6e overwinning in 2012 als schutterskoningin kondigde Frenke aan te stoppen met de wedstrijdbuut. Maar we zien nog een gastje verder en het bloot kruip wordt niet gewoon kan. De 64-jarige meteropnemer uit Roggel moet nog één keer zijn ei kwijt. Eén keer nog op het allerhoogste podium. De finale van het Limburgs butenkampioenschap 2017. Kijk, en dat werd mijn nieuwe buut. Oh? Ja. Het leven van een meteropnemer. Ik ben al 2 jaar aan het verzamelen wat ik allemaal met heb gemaakt. Ik maak ook minder leuke dingen met, maar ik doe alleen maar de leuke dingen. En ik heb alles in de auto altijd opgeschreven als ik gaat in de veld. Dan heb ik de les aan, dan heb ik eens alles. Dat is een jab of iets? Of, Ja, allemaal op zo'n blaadjes, een klapblaadjes. En dan heb ik er weer een paar in de auto liggen. Wat staat hier? Hier staat, eens even kijken, iemand met een kale kop doet alles uit zijn blote hoofd. Ja. Ja, wat zou ik zeggen, ik schreef eigenlijk alles op. Want ik zeg altijd, een buut was eigenlijk net een deur. Als je de klink vastpakt, moest ik het hebben. Dus de deur open, moest ik het hebben. Dus de deur toe, moest ik weer het hebben. En zo moest je eigenlijk, dat probeer ik altijd. Dat ze allemaal de grappen zo doen mogelijk op elkaar. Kijk, vroeger had ze met dingen, met buurt had ze nog 3-4 minuten. Kwam eigenlijk pas een echte clue of verder, misschien het overdrijven, maar ja. Dus de aanloop was de aanloop was langer en toen is het allemaal veel sneller geworden. Door? Ja, ik denk dat we dat zelf gedaan hebben in de loop van de jaren. Dat merk je aan de buitenkampioenschappen, dat de grappen steeds dunner op één liggen. Kijk, het volk wil toch sneller lachen. Ja, dat is gewoon zo. Ik denk dat daar ook mee te maken heeft. Kijk, als er 2 minuten al niks komt, dan heb je al kans dat in de zaal al in één gaat zakken. Dankjewel, Leen. Wat ik weer zeggen was goed neer. Hij zei dat er bij Maria is geweest, maar volgens mij ben ze bij Maria Ziep geweest, of niet? Oké, meneer zit klein al aan. Het werd een gezellige middag. Ik hoop dat we een prachtige middag kregen. En jij hebt een geweldig applaus voor de queerzijgers in samenwerking met... We moeten vandaag in de bakken. Nee, we hebben een mooie vriend. Zoete boertjes. Meestal kijk ik naar de zalen. En dan kijk ik wie het volk is. En dan kies ik goed voor de sollicitant. Of ik kies eerst voor de zaten of voor deze. Kijk, als het volk het roer is, pak ik meestal de laatste pils. En dan weet ik, daar heb ik sowieso altijd bijna 100% succes met. Kijk, en deze buurt, dat is er meer, dat is ook hartstikke goed, maar dan moest er toch iets meer naar doesteren. Maar daar hebben ze dus 3 buuts eigenlijk in die kop, kan je het wel zeggen? Ja. En wie onthulst het dan? Dat zijn lijntjes, hè. Dat zijn lijntjes in de kop en dan gewoon ze op 1 hand 3 verschillende buurten moeten, maar dan moest je toch wel even concentreren. En ondertussen als ik aan 3 ben, dan weet ik ongeveer die buurt gewoon echt overbrengen en of de vragen zijn om op die plek. En dan onwijs en dan ook even een beetje repeteren of oefenen, of dat hoeft ik wel nog niet, maar ja, die zitten er zo in geprogrammeerd. Dat is het zilveren man. Maar je hebt een stukje. Dit is daar stil, dat was met die huisjes. Ja. Achter in die huisjes.
Prima. Ik zal zeggen, Ger Frenke, kom naar voren en de butenwas. Die mensen in de hoek, dat komt er neer. Attentie, attentie. Vanuit de federatietent aan onze Nederlandse vrienden en vriendinnen. Aan schutterij Sint-Allegundig niks. Uit Buckingham-Zuid, want de Noord hebben ze nog steeds geen. Wil de koningin zich gaan klaarmaken achter in de tent? Veel butenrijders hebben bij het schrijven behoefte aan een klankbord. Ger liet zijn ideeën voor aan collega Joop Bouten. Alles, allemaal dingen waar ik allemaal aan de deuren met heb gemaakt. Dat ga ik nu selecteren. Ja, dadelijk in augustus krijg ik vakantie. Dan probeer ik op een werktijd er al een lead in te krijgen. Ik ga de vorige week was ik in mijn plaats. Ik weet niet of dat, daar kan ik er ook wel in zitten. En dan bel je niet aan. Dan roept een vrouw van uit, ik bel aan, dan roept die vrouw van uit de gang, die zo op de wc. Ja, ik kan me niet uit, want ik werd de ontlasting niet kwijt. Ik zit op een mooie plaats. Ja, dit is mijn persoonlijk bezit, zal ik maar zeggen. Dat is allemaal deze van de chancemakers hier van Roggel. Die bedaan is, was ik 25 jaar lid. Dat is van 12,5 jaar lid. Ja, dit is, heb ik deze dag gekregen van een vrouw in Zwamen, hier bezongen van Toon Hermers, die de eerste dag... Pak eens. Wie de eerste dag begraven was. En mevrouw in Zwamen had heel veel connecties met. Hebben die een bloemstuk metgekregen en dat heeft ze gedrukt. En deze dag kwam ik door bij mevrouw aan de deur. Toen kwam we over aan het kallen en op een gegeven moment kreeg ik een stukje reliquie met. En ik moet zeggen, ik ben heel goed op. Ik vind het heel bijzonder. Reliquie nu. Ja, een soort reliquie is dat, ja. En dat zal ik daar ook metnemen als ik naar de wedstrijd ga. Want? Ja, ik heb met Toon. Ik heb echt met Toon. Ik weet het niet. En, ik denk, dan is er even bij mij. En dan help je me ook, weet zeker. Ik vind... Dat zit in de test. Ja. Neem ik met in de binnentest. En ik heb ook alle dvd's van Toon. En ik heb hem altijd gevolgd. En de humor wat Toon heet, dat probeer ik een klein beetje af te spelen. Ik ben maar een amateur. Maar de simpelste humor, dat is de moeilijkste humor. En dat probeer ik ook zoveel mogelijk in de buurt te brengen. We gaan nu naar kasteel Aldegoor in Haarlem. Daar ga ik met een pak uitzoeken. Op het kasteel. Op het kasteel, ja. Daar hebben we nog een klein 300 pakken. Dus kijken wat ik eruit kan halen van een pak. Dan zit ze op schema qua buurt maken of Ja, qua steeds onder druk. Nou, de druk komt denk ik dadelijk. Maar het beste kan ze werken onder druk. Ja? Ja, dan kan ze ook het beste schrijven. Wie van moeten we omhoog? Nog een klein stukje. Het hoeft niet helemaal bovenaan te zitten. Nee. Halverwege. Als je hem goede niet. Pas op de drempel. Ja. Die komen niet naar boven. Godverdikke. Maar liggen daar wel. Voorzichtig voor de kop. Ja.
Wat is de balk? Moet je niet schrikken wat ze zo zeggen. Nee, ik schrik niet gewoon meer. Nee, dat is goed. Oh, wauw. Wat verdikken nou weer Bij een jou moet van alles, Ger. Maar die papiertjes zijn voor de motten. Oh, oké. De mottenballen. Met de motten niet in het pak Ja? komen. Ja, dat zie je die. Dus dat moet niet. Dat maar. Dat zegt op mot niet. Dat moet niet. Ja, inderdaad, die moeten niet. Is dit niks voor dich? Kijk eens. Het zijn in feite mannenpakken door een vrouw gedragen. Ja. Klopt dat? Ja. Oh, dit is een Die chic, hè. zijn allemaal door vrouwen, door de prinses gedragen, zeg maar. Henny. Dat is een mooi, hè? Oh, dat is chic, ja. Oh, wat verdikken nou. Komisch pak. Kijk even een winterdagen, een meter opnemen, een winterdagen, zo verrekt van de kooi. Geweldig, hè. Nee? Ja, die is zo. Ach, die is zo naar Rusland gewoon. Wat verdomme. Heb ik hier niks zo precies zeggen. Chic, hè. Goeiedag mevrouw, van in Access voor de Meercontrole, elektrisch en gas. Voormans. Ja, Frankie. Ja, oh, kijk, ja, inderdaad. Achter, Ja? die slang, hè? Ja? Die zien lang. Oh, oké. Ja. Kijk niet naar de rotzooi, hoor. Oh, mevrouw. Ja, doe het eens even, meneer. Ik maak veel erger dingen met. Ja, ik zou toch even vanwege de veiligheid Ja. een erkende installateur, papi. Zo is het braaf, hè, joh. Zo is het braaf, hè. Hier is meter opnemen, dan moest ook altijd in een meter ruimte nooien. Hier is de zoorsteeds en ik doe de deur op. Dat is goed. Goeiedag. Wat is dit dan, Davy? Nee, dat is spinazie. Spinazie? Spinazie en knoflook. Ja, En dan doe ik dadelijk 2 eieren onder. oké. En de koek van mij. En we laten we hier zijn. En dan moeten we nog kunnen nog wachten. Dat was het. Hey, bedankt. Kijk, bedankt. Koek, koek. Hoi. Zo komt ze wel van alles tegen. Hè? Je kunt ze, ja, inderdaad. Als meetopnemer moet ze alles met van hoog tot leeg. Leuke dingen, minder leuke dingen. Dat is de ganse dag gewoon de lucht. Dan moet je heel veel culturen met. Uit alle werelddelen, wat hier in Nederland woont. Je komt aan de deur, wordt moet ze houden met hen en voet voor binnen te komen. Maar meestal lukt het toch wel altijd, ja. Maar jij lacht altijd, dat heb ik al lang gezien. Wel druk. Ja, ik heb best veel verdriet, hoor. Ja, dat geloof ik. Mijn mens, hij ALS, dat kende wel wel. Oh ja, dat is wat de voetballer ook heet, hè. Ja. Ja. Hij, Is dat pas overleden dan? nee, 3 jaar, maar ja goed, het is net gisteren was. Ja. En moet je nou uit de water of Nee, de niet? gasmeter. Wat ik nu allemaal heb verzameld, dat is eigenlijk allemaal echt metgemaakt. alles. Dat zijn die dingen dat ik zeg van, ik ga er zitten en ik schrijf er een stukje was. Maar dit zijn echt dingen wat ik met heb gemaakt aan de deuren. Ik denk dat er dadelijk in de zaal toch, als er 200 man zitten, dat er toch misschien wel 5 zijn die al een slimme meter hebben. En ja, dan moet ik het met gaan doen. En dan ben ik nog heel even van pakken wat ik ermee gaan doen. En ik ga dadelijk ook met dialecten spelen. En dat vind je ook schoon. Pensioenen Limburgers. Dat weet je toch niet meer. Begriptognemers. Alleen de zuideling. Limburg Want door de jaren heen bleef Limburg onbetwist. Dat stukje Nederland, wat van Rij het schoonste is. Hoi. Meneer, Ja. tot ziens. Hoor. Hoi. Leuke hondjes. Voor een scherpjes, hè? Voor een scherpje heen te drijven, of niet? Ja. Heb je ook scherp? Heb je ook scherp? Oh, oké. Het was 30 graden. Er zei een vrouw tegen mij, toen moest maar een paar tentjes terugschakelen. Ik zei, dat ging niet, want ik heb een kunstgebied. Ja, zie je dan, allemaal van die dingen. En daar ben ik dan heel alert op. Hè. Want die zag je,
Ja, wel, hoe zit het? Ja, zijn de vrouw tegen weg, ja, ik heb het niet goed doet. Want bij de mens liggen in het ziekenhuis met bacteriën. Dan ligt er niet alleen. Ja, ze blijft daar aan de gang. Hè. Hoeveel grappen zitten er in de buurt? Hoeveel motten erin zitten? Eens kijken, moet ik heel goed even uittellen. 14, 28, ja, rondje 50 moest ze er hebben. Dat is goed voor 11 minuten. Ja, rondje 50 grappen moest ze er hebben. Even kijken. Deze best bij 1, 2. Ja, heb ze ze? dit zijn allemaal losse stukken. Hè. Ja. En dan gaan we, van dit, ik heb er nu 107. Ja. En dan moet ik een verhaal maken. Ik ga dadelijk weer selecteren wat in dat verhaal past. Kijk, ik heb het uitgevonden met een gaslek. En dan ga ik daar, probeer ik daar 3 minuten mee te vullen. Wat wil je worden hier aan boord? Ik zeg, kapitein. Ben jij gek, zeker? Ik zeg, nee, zo moet dat dan. Nieuwe buurts moet de dak uitgeprobeerd worden. In Roggel organiseren buurtredners zelf een try-out. Ja, ik kom uit een welvarende familie. Is toch een pak geworden, hè? Ja, maar hier heb je de dingen, hè. Zo herkennen de mensen mij, hè. Ja, zoals ze een trekker gehoord. Als ze de buurt zo proberen. Ze zeggen 7 minuten is goed geweest, stop ze. Of de geest door. Ja, ik zeg, dat kan ik niet zien, er staan allemaal buitenburen. Er zitten wel boven op een eilandje. Dat is even zwaar, hè. Ja, dit is goed wat. Zin, is aan de woord. Nou ja, die hier horen, ben ik niet. Ja, die zitten gewoon met de jeugd van varen, dat is lekker hoor. Dat is gewoon al bezig. Ja. Aangebeld aan de deuren. En daar heb ik deze afgesleten vinger aan overgehouden. Wim heeft hier in een slimme meter in de zaal. Ja, steek eens even aan, joh. Zus door de Noordoet gaan. Wat betekent hoe we dit met de komen? U bent bedankt. Ja, ik kom er vallen. Want deze dag kwam ik in Mosbroekbeek. Ik bel aan. Het was zo'n bel met zo'n stimme. Maar als die komt eraan. Maar ja, nu, ik heb nog meer een petto. Maar ik wil nog even gaan bewaren. Ik heb nog een spreuk. Ik controleer iedere dag stroom en gas. Het maakt niet uit wat ze thuis verdienen baas. Als de eerder morgen begint met positieve energie, gaat de dag in stroomverstelling voorbij. Ik zou zeggen, voilà. Dat was eigenlijk niet het bier dat ik zeg, van dan moet ik dadelijk je weglaten natuurlijk. Oh. Proost. Wat er nog geen gatje. Je moet die wel bellen, werkt perfect. We waren 4 jaar geleden zijn we in Schaatsberg geweest, was in Buttegalen. En ja, dan vroeg ik hem, want ik weet, hij is positief en ook negatief. Hè. En dan zei hij, ik krijg voor de raap en dat wil ik eigenlijk hebben.
En de kritisch, en daar heb ik weer een hoop van opgestoken. Want hij had een paar veeltjes, had van alles opgeschreven. En dat doe ik dan niet met. En toen zijn we de haagste binnen te buurt weer gewoon herschrijven. En, dat is natuurlijk mijn mening, iedereen doet het op zijn eigen manier, maar ik heb me nog een paar dingen opgeschreven en ik zeg dat tegen Gerard, wat dat op me duidt, dat moet hij natuurlijk zelf weten. Op een moment ben ik in Grubbervoort aan het lopen. En tegen 3:30 heb ik zelf het adres gelopen. Ja, dan heb ik eigenlijk een rondje richting Maas gelopen, richting Velden. Ja, op het ver aan. En dan ben ik de buurt, ben ik dan gaan door aan het rijden. En ik denk, vanavond is dat hier te doen. En ik wil toch, en ik wil altijd presteren. Hè. Als je het buurt brengt, wil ze toch weer heel goed brengen. Alles heel goed. Wat achter me ligt, tel ik niet meer, is geweest. Ik kijk altijd vroeg. Dat is ook zo'n drijfveer, om nu toch maar weer proberen het beste van te maken. Nou, dat kan natuurlijk weer zo hoog mogelijk, Waar dat toe geleden is, zo gezien. Mooi. Voor de weer, hè? Ja, lekker. Ja. Een paar weken na de try-out probeert Ger zich te plaatsen voor de finale van het butenkampioenschap via de voorselectie. 3 ovenden, 21 deelnemers. Ger moet in Tegelen op de eerste selectieovens in de buurt voor jury en publiek komen voordragen. De 4 flikken rond. Met Thomas naar binnen. Nou zeg ik de nou twin. Ik zit het vaginatiesysteem aan. Bellen die je daar toen neer. Ik ken dat niet. Oh, die zakt. Ja, die zakt uit. Nou, je bent erbij. Het kan nog beter. Ja, dat kunnen we. Voor de derde keer weegt dit al. Het gaat gewonnen. Ja. 2 dagen later. In Beek maakt de organisatie na afloop van de 3e selectieavond de finalisten bekend. Ger kreeg steun van zijn vrouw Miep en dochter Suzanne. En toen uiteindelijk hebben we straks 7 namen weer die door de jury instemming zijn aangewezen. 7. En die mogen we gewoon proberen met de finale op 18 januari buurtkampioen van Limburg te nemen. En we beginnen met nummer 1, John van Pielsen. En we worden vandaag deze. Nummer 2, Gert Franken. Nummer 3, Oh, ik vind het wel echt heel spannend. Hé, godverdomme, dat is prachtig. Ja, dat is leuk. Ik ben blij dat ze er bij is. Ja, ik ook ben blij dat ik weer. Hey, denk dat we het echt verteld Ja, die hebben. komt erbij. Hé, Jan, dankjewel. Wat staat er? Dit is het juryrapport. Ja, hier zit allemaal tekst bij, ik heb de bril niet op. Maar dit ziet er al goed uit. God, dit ziet er ook heel goed uit. Want? Ja, ik zit er aan een puntje. Puntjes in oor. Dit zijn er 59, 60, dit zijn er 55. Maar dit zijn heel goed, 74. Ik ga eens rustig doorlezen. En dan eens kijken of we nog aan de buurt kunnen veranderen. Het lab op kers aan. Ger werd inmiddels dat hij in de finale als allereerste aan de bak moet. Met Joop Bouten, Pieter Alofs, Joep Joesten en Wim Geuyen zit hij nog één keer om de tafel. En dan als ze de voordeur op de buurt schuiven, dat ik daarachter kom en Karel kon ik me gaan. En dan verwachten die wel eens aan, dan kom ik door die deur door. Ik zeg, oh je moet tot de volgende keer. Hè. Dat is misschien ook verrast. Ja, dat is wel gedaan. Er zit toch altijd minstens zin dicht. We zijn even de puntjes op één zetten. Met de jongens. Want die dan vinden, die hebben de buurt ook huur en alles. En
ja, of er nog wat aanpassingen moeten doen of wat zullen ervan vinden. Omdat ik moet ze toch gaan inkorten. Anders dan ga ik niet redden. Ik denk dat je mensen zijn eigen ding moet doen. Je bent proberen zichzelf te zien, of er nu nummer 1 is of nummer 4 of 5. Zeg ik, dat moest proberen toch gewoon die buurt vertellen wat ze wil vertellen, zo'n dingen. Ja. Jo, wat zo sticht doen als eerste? Direct proberen om de aandacht te krijgen. Direct knallen. Direct knallen. Erop. En dan kregen we dat stuk met het luie oog. Ja, dat is goed. Maar daar heb ik het volgende bij. Met het luie oog. En op een gegeven moment zegt dat tegen mij. Ik wek zelf groene stroom op. Ik ben christelijk. Ja, €1 per kilo. Ik zeg, wat? Het sneeuwt als in onze provincie voor de 55ste keer de finale van de Groot Limburgse butenkampioenschappen wordt gehouden. De finalisten moeten het nou laten zijn. Het maandenlange gesleutel aan teksten en wietsen is definitief voorbij. Nou, succes. En eraan, hè. Wie werkt is Willem, zullen we maar zeggen. Succes, hè? Ja, succes aan jou. Ja, dank u. Ger Frenke moet op weg naar de kleedkamers. Gauw omkleden en schminken, want zoals bekend moet de roggelneer vanavond het spits afbieten. Ik kreeg straks een lekker glas bier. Altijd lekker. Met liefde getap, hè? Ja, dat zit dat. En de jong die komt uit Roggel. En dat is Ger Frenke. En Ger, dat brengt ons de buurt. Meteropnemer. De butenmars voor de meteropnemer. Aangebeld. En dan heb ik deze afgesleten vinger aan overgooien. Ik batter er flink op de deur, maar rustig dan. Ik zit op een play. En ik werd mijn ontlasting niet kwijt dan. Dus ik zit op Marktplaats. Maar ja, zegt er, ik wek zelf groene stroom op. Ik zeg, wat krijg je ervoor de kilo? Ja, zegt er, €1 de kilo. Ik zeg, wat? Ik zeg, wat voor werk dus dich? Nee, zegt er, ik ben afgekeurd, want ik heb een lui oog. Ik zeg, de kind ze toch even goed met kunnen werken? Nee, zegt er, ik heb uitzending over mijn lief. En met een applaus doet de zaal en de butenmars, de afmars voor Ger Frenke, de meteropnummer. Butenmars. En? Ja, het ging goed. Echt goed. Ik ga er een behoorlijk tempo in zitten. Want ik ga nog eerst 2 keer 16 minuten gehad. En nu zat ik net op 11 minuten. Ja, ik ben heel tevreden. Ze hebben goed gelachen. Ja, het ging geweldig. Tegen 11 uur zien alle 7 finalisten geweest en zoeken de butenrijders elkaar op achter in de zaal. De jury heeft de punten geteld, de gouverneur stijgt met de medailles kloor en de spanning stijgt. Want er rest niks anders als de uitslag. Is de winnaar 2 en 3 en die maken we even bekend. We beginnen met de 3e plaats. Op de 3e plaats is geëindigd met 61 punten. De meteropnummer Ger Frenke. En op de 2e plaats is geëindigd met 81 punten de Schoenbode Henry van Genijgen.
op de eerste plaats en Limburgs buurtkampioen 2017 met 96 punten is geworden Fernous de cruisekapitein. Heel goed. Ja, joh, was ook keigoed. Zo'n zacht, hè? Hier is een bloempje voor mij. Alsjeblieft. Dat meent ze niet. Hé, Pieter. Is dat een jongen? Ja, zeker. Goed gedaan. Ja, super. Tevreden? Ik ben heel tevreden. Ja, zeker. Ging toch goed? Ja, zeker. Nou, Super. we wilt er nog meer. Nee, dat is niks. Dat is gewoon. Heb je er al aan gewerkt, heel maar. Ja, dat ja. Knap. Vind je even knap. Dus dan ga je echt stoppen met de wedstrijdbuurt. Ja, ik denk het wel, ja. Ik denk het wel. Kijk, ik durf te zeggen, ik denk het wel. Maar ik zeg, ik heb een buurt klaar liggen. Die hoef ik maar te werken. Maar ja, het brengt toch veel tijd en spanning met zich met. Even goed. Dus er leed toch nog iets in de couveuse. Ja. Je moet nog een beetje borstvoeding hebben en dan kun je het allemaal goed.